In 14 dagen tijd de tweede zwiere nederlaag voor LDODK. Nou 19 zien in Eibernest. En daarmee valt het seizoen in gruzelement. Die hebben vieren de productiefste ploeg van de hele hoofdklasse A. En de laatste 2 wedstrijden hij moeite om 10 keer te scoren. Hoe kun je het straks nog verklaren? Nou, net. Nee, ik kan wel een lulverhaal ophelden, maar ik kan die ook niet vertellen. Het rent stroef bij LDODK. Wat zo'n Jelwijs de competitie toch een tal spelers missen mat. Annegriet de Boer met de kruisbaan, Marcus de Boer met de schouderbonken. En Femke Mulder is ik al hekker de laatste wedstrijden. Plus de vorm van de schutters bij LDODK. Daar de misser weer dat van Erwin Zwart. En het is het vernemen in deze wedstrijd dat er spanning op zit bij beide ploegen. Want 6 minuten lang wordt er net scoord. Het maakt Iepen brekken aan de kant van Eibernest. En dan van afstand wordt de score Iepen terug Ariane Simonis. Wat kan LDODK daarvoor oerzetten? Het grote euvel is de aanronding. Het creëren van kansen is geen probleem. Maar het aanronden, dat is een poerbetoer. We gingen maar een heel goed gevoel in. We trainen hartstikke goed deze week en daar scoren we goed. En ja, dan beginnen we aan zo'n wedstrijd. Ja, dan zie je toch, bij iedereen ziet de spanning erop. Ik bij hun. En dat resulteert natuurlijk in weinig doelpunten uiteindelijk. Dat zien we. Maar wij heel juist niveau net. En dan is het heel dreig om in de wedstrijd te bloeien. De vrije bal is voor Eibernest. Martijn Meijer. En dan komt Erwin Zwart vies de hut in. En jouw Jessa een strafworp cadeau. Ja, dat kan je net broeken in deze fase. En het betekent wel dat Eibernest bij het skoft mij 8-5 voorstiert. Net een heel groot god, maar voor LDODK nou misschien wel. Een seizoen in een seizoen, dus het is totaal verschillend. Ik kan ook nog een ploeg als voor hier. En natuurlijk verwacht iedereen dat LDODK voor de prijzen mooi doet. En dat mag ik, alleen op dit moment hebben wij te weinig kwaliteit om die prijzen een keer te helden. Dan in de tweede helft is het weer dreig om het god van de koer te vinden. Maar Erwin Zwart dan toch met de 8-6. Weer is er goed 6 minuten net scoort, maar is het godje nog maar 2. En kan LDODK nog een keer onhekje. Het balbezit bloeit. De rebound van Henk Bijker. En de actie dan van André Zwart, die wordt foutief afstoppen. En dan volgt het ek daar de strafworp. Dan is er nog van alles mogelijk, bieden de supporters. Zeker als de bal erin gaat en het 8-zoon is. LDODK hing het nog aan een tritsje. Had het nog in eigen hand. Maar Matasien dat het in de rim van de tweede helft falikant misgaat. Rick van den Blink met de trobbraak. En dan is het verschil alweer 3 punten. Zoon. En dat is oorjaren nooit een euvel voor LDODK, want in een paar minuten kunnen we niet onkersteen. Maar deze laatste 2 wedstrijden breekt het haar bij de handen om te. En leidzaam met zijn tasje dat het god alleen nog maar groter wordt. Arno van Meerbeek uit de dubbel. 5 punten verschil. En dan is het eigenlijk over en sluiten voor LDODK. Een soort gelijke situatie aan Harrenkant gaat wel mis. En dan biedt Elsen in. Het is over en sluiten. Natuurlijk bal je heel erg. Je wil met je handen heel praat om voor die cruisfinales te gaan. En dan vind je dat hartstikke jammer dat je dat net helpt. Maar ik moet zeggen, je moet ook gewoon reëel wezen. Maar je moet 10 punten verschil verliezen, dan is het wel duidelijk volgens mij. Hast al het gevoel dat het seizoen al oer is? Ja. Ja, het is gewoon, je stiert het hele seizoen hartstikke goed voor. We hebben goed volle doelpunten. En de 2 laatste wedstrijden jou wordt het om. En dan is het zomaar gebeurd. En dat is wel heel goed. Wij zijn echt terecht ruwt uitgang in Eibernest. En we zijn in de eerste helft van het seizoen constant goed geweest. En de slotfase hier bij moeite. Eibernest, mij als debutant meedoen aan de cruisfinales. LDODK, die mij takken meer hebben zitten.